We beginnen deze week met een feestelijk item hier vanuit Sas van Gent. Er zijn meneer en mevrouw van der Zalm 65 jaar getrouwd. En dat moet natuurlijk gevierd worden. Wij gaan even op visite. 65 jaar getrouwd, dat is wel een heugelijk moment, denk ik. Langs de ene kant wel, langs de andere kant ben je wel 65 jaar verder. Ja. Ja, Toch wel een goede keuze gemaakt, toch? ja, eten en drinken is goed. Nou, het is niet overtuigend hoor. Ja, maar ik ben ook al een dagje ouder, dat gaat niet meer zo makkelijk. Nee. We gaan er nog 10 jaar bij doen. Kijk, nou, Ja. dan zijn we allebei boven de 100. Ik hoop het. Allebei in de 90 en nog gewoon lekker met elkaar. Dat is natuurlijk ook een zegen, hè? Alle dagen met z'n tweetjes hier. En ja, vraagt hij wel, dat doe ik het. En vraag ik wel, dat doet hij het. Want er staat nog altijd klaar. Kijk. Dus dat moet toch? Helemaal gelukkig met elkaar. Juist daarom. Dat is het voornaamste. Kijk. Hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Op een dansvloer zeker? Op de dansvloer en de zaal race daar. Ja? In de Sas van Gent. Oké. Ja. En kon ze een beetje dansen? Dat duurde niet lang. Ik heb me ermee bemoeid en dan was dat zo, hoppatee. Oh, maar jij kon ook wel aardig danspasje zetten. Als ik het van mezelf maar zeg, ja. Oké. Of wat een ander daarover rekenen dan niet, dat weet ik niet. Maar ik ben ook nooit geweigerd ergens, dus dat zal er wel meevallen zeker. En toen was het eigenlijk meteen liefde op het eerste gezicht? Nee, want het was een beetje donker, dus ik heb dat niet goed gezien. Oh. Maar toen later zag je Er was er? een vriendin bij, Ja. dus ik moest eigenlijk nog kiezen tussen die twee. Oh. Maar ja, gelukkig was dat wat donker, dus van het verloop, dat weet ik niet meer, dat is zo lang geleden. Maar uiteindelijk zag je er in het licht en dacht je van nou, dit is beet. Nou, ik weet niet wanneer ik ze in het licht gezien heb. Was dat nou in Westdorp? Wat zij kwam van... Nee, dat was hier de Sas. Dat was hier in Saas. Zij kwam van Westdorp, weet je. Dus dat was ook, ja, Saas van Gent en Westdorp. Ja. Moeilijker. Maar jullie hebben het toch gered, hè? Ja, maar wij zijn fatsoenlijke mensen en dus... Kijk.